in een typisch Amerikaans plaatsje een herkenbaar ochtendritueel. Ready for school? Maar je kind afzetten bij de peuterspeelzaal is niet vanzelfsprekend. Er is in Amerika geen landelijke subsidie. De kleine Olivia won een loterij voor een beperkt aantal plaatsen. Sometimes it's hard als a dual income family to do the best that you can En we know that being able to get this service free is just something that benefits everyone. All right, Liv. Ready for a great day? Get up those big steps. Peuterspeelzaam kan in Amerika wel 1000 euro per maand kosten. Maar Biden en de Democraten hebben een wet aangenomen die hem volledig gratis maakt. En daar blijft het niet bij. Ouders in de VS ontvangen voor het eerst kinderbijslag. Tot wel 250 euro per kind per maand. Ook komt er landelijk geregeld ouderschapsverlof. Nu hoeven bedrijven dat niet aan te bieden. Er komt veel meer huursubsidie en geld voor de thuiszorg. Amerika breidt zijn sociale vangnet uit. President Biden wil gezinnen meer steunen naar Europees voorbeeld. Hoewel Europees, Nederland heeft nog geen gratis peuterspeelzaal. The Build better bill is passed. Het Huis van Afgevaardigden stemde vrijdag in met deze verkiezingsbelofte van Biden. De president hoopt hem de komende weken aanvaard te krijgen in de Senaat. De directeur van Olivia School gaat nieuwe klaslokalen inrichten. voor de grotere peutergroep die hij moet huisvesten als de wet eenmaal ingaat. The idea of coming into pre-K just leads to socialization and just stepping it up to the next level of support for families. And also for parents, letting go of that hand, saying it's gonna be okay, go have some fun, and they see what their kids come back with. Hey, bye. Bye Jackson. Bye. Olivia's parents are blij that elk kind in the VS extra schooling. krijgt. I think everybody should be given the opportunity to succeed, and if you have the tools to succeed, that is something that everyone should be given. Om de regeling te betalen gaan belastingen omhoog voor de rijkste Amerikanen. Erik Moutaan RTL Nieuws, New York.